Ding, ding. Ik heb een woningje met een heel klein tuintje van 50 vierkante meter. En u heeft hem zelf klein gemaakt. U gunt ons de zon niet. U heeft hem zo gebouwd dat ik hier 's middags de zon heb. Tussendoor, als die boom weg is, heb ik hier meer zon. En dan heb ik 's avonds daar de zon. Zeker. En toen dat wordt nu tegengehouden. Ja. Zijn we daar alleen maar aan het testen dan? Dat wordt een gemeenspelletje. Dan krijgt een staartje. Ik voel me al een stuk beter. Het is gewoon een marteling. Weg die boom. Helemaal weg. Dat ben ik gewend. Zo ben ik opgevoed. Tot hier en niet verder. Moet er een maximale hoogte worden vastgesteld voor bomen in stadstuinen? Dat is de stelling die ik vandaag ga voorleggen aan onze publiekstribune. Een vaste groep kijkers die de mening van u thuis hier vertolkt in de studio. En u weet het, iedere zaak heeft twee kanten en wij willen graag zoveel mogelijk meningen horen. De zaak van vandaag die speelt zich af in het Laakkwartier, een vrolijke volksbuurt in Den Haag. En een grote conifeer houdt bij de familie van Zutphen al het zonlicht weg. En veroorzaakt ook nog eens heel veel rotzooi. Dus volgens hen, de boom moet weg. Maar voor de eigenaar van de conifeer is dat uitgesloten. Want hij zegt, ja, als je daaraan begint, dan fluit er geen vogel meer in de stad. Nou, dit is nou de bewuste boom waar we het over hebben. Hij is momenteel een beetje gekortwiekt. Maar ja, dat was even niet anders. Ik had ze toestemming gegeven om wat kleine takjes die over hun erfgrens hingen, om die af te knippen. En vervolgens verknoeien ze die hele boom. Ja, ik ben er niet trots op dat het zo moet en dat ik het heb gedaan. Maar ja, het is niet anders. Meneer hiernaast, die is een beetje boos daarover. Maar ja. Ik bedoel, zet er dan een professioneel iemand op als je dan zo bij de hand bent. Ik bedoel, had dan iemand laten snoeien? Ja, ik ben geen boomchirurg. Nee, wij zijn geen boomchirurg. Als ik een boomchirurg had geweest, had ik het anders gedaan. Maar ik ben geen boomchirurg. Nee. Ja, en we mochten takjes weghalen. Nou, dat hebben we dus gedaan. Ik heb gezegd, nou, zelfstandig mag je wat van die takken afknippen die erover hangen. En vervolgens hebben ze er gewoon de zaag in gezet. Ze zijn zelfs in de tuin geweest. Nou, dat vind ik jammer. Ik heb gewoon last van die boom, omdat ik geen zon in de tuin heb. Het wordt enkel maar heel donker in mijn huis. Ik heb rotzooi van de boom. Nou, dat heeft hij gelijk onderdrukt, dat hele verhaal. Hij zei, stop maar met je hele verhaal, want dit gebeuren gaat toch niet door. Ik haal hem niet weg. Mensen zijn niet meer sociaal met elkaar. Ze worden steeds asocialer. En dat vind ik gewoon heel erg jammer. Ik heb heel veel vastgoed in Den Haag. Als ik altijd inga op verzoeken van buren om bomen om te zagen, dan staat er in geen enkele tuin van panden van ons nog een boom. Mensen willen altijd alle bomen eruit. Nou, de notenboom die staat er om de vliegen weg te houden uit huis. Dat is een hele oude boerenmanier om de vliegen inderdaad te weren. Kijk, daar staan sorbussen. Die staan daar ook omdat er grote bossen met trossen met bessen inkomen, die de vogels verrukkelijk vinden. Nou, hier heb ik bomen staan, die heb ik bewust opgekroond om licht in de tuin te houden. De bermen, die worden bij ons niet gemaaid, omdat ook daar weer allerlei dieren gebruik van maken om in te leven. Meneer kan makkelijk praten, want die heeft een tuin van ik weet niet hoeveel hectare groot. Kijk, als je daar twee coniferen van die grootte neerzet, dan heb je geen last van de zon die dan wegblijft. De winters leggen het hier helemaal vol. We hebben maar het is net sneeuw, alleen bruine sneeuw. En de tegels zijn helemaal groen. En de tegels worden hier helemaal groen. Dat is echt geen gezicht. Geen gezicht. Twee keer in de week moet ik hier mijn tuin schoonspuiten. Ze hebben zo'n hekel en aversie tegen een beetje rui van een conifeer of een vogelpoepje op een stoepje. Dat daar alles voor moet wijken. Dus als we hier zouden zitten, zouden we van deze kant nog een beetje zon hebben. Gaat de zon iets verder, zitten we hier gewoon in de kou. En dan zouden we gewoon naar achteren moeten gaan zitten, om in de hoek moeten gaan zitten om een beetje zon te krijgen. Nou, is gewoon te gek voor woorden dit. Ja. Er is altijd wel een plaatsje in een tuin waar je zon hebt. Maar mensen willen altijd precies op die plek zitten waar nou toevallig de boom de schaduw brengt.
dan moeten ze maar een stukje opschuiven. Daar ben ik dat heel simpel in, maar dat vind ik gewoon echt. Mevrouw heeft hier ook nog eens een keer een salon, dus de mensen komen hier langs. Ja, hier bij deze deur komen de mensen binnen. En die lopen dan hier langs. Ja, toen die boom nog helemaal groot was, dan hing die helemaal hierdoor. Ja, tot ja, hier. Ja. Dus de mensen die moesten echt helemaal onderlangs en tussendoor zo de salon in. Ja, en met de sneeuw, de sneeuw valt naar beneden. En ja, het is echt... Het is gewoon niet leuk. Het is gewoon geen, geen plaatje voor mijn salon, vind ik. Nu hebben ze daar zo'n lelijk hok gebouwd. Ja, helaas moet ik het zo noemen. En dan heb je geen ruimte meer de zon te zitten. Dat is natuurlijk wel heel spijtig. Maar ja, wel een beetje zelf gedaan. Ik ben gewoon echt... Pistof dat die vent gewoon zo reageerde. Ik vind dat gewoon niet nodig. Ik bedoel, als ik mij netjes voorstel, netjes vertel wat mijn probleem is, dan verwacht ik van mensen dat ik een tegenantwoord of een tegenvraag krijg. Ik wil gewoon om de tafel gaan zitten met mensen. Dat ben ik gewend. Zo ben ik opgevoed. En dat verwacht ik ook van een makelaar die zoveel huizen in bezit heeft. Dan hoor je te kunnen praten met mensen. En dan zou nu een conifeer van 50 jaar oud zou het moeten wijken omdat zij de tuin volgebouwd hebben. Nou, dat lijkt me geen reële zaak. Rijdende rechter, de boom moet gewoon weg. Dat is onze eis. Rijdende rechter, ik eis een schadevergoeding van 100 euro voor het vernielen van mijn conifeer. Welkom hier in de studio. Ik moet allereerst wel zeggen, wat heeft u een prachtige tuin. Dank u wel. En daar bent u het vast ook wel mee eens, toch? Ja, zeker weten. Ik heb alleen geen conifeer gezien in uw tuin, klopt dat? Nee, ik hou niet zo van conifeer. U houdt niet van coniferen? Nee. Nee? Nee? Waarom niet? Nou, ze doen me een beetje aan een begraafplaats denken. Oh, oké. Ja. Maar ondanks dat wil u wel dat de conifeer die deze mensen zo tot last is, blijft staan? Klopt. Ja, want u pleit echt voor groen in de stad. Ik pleit voor groen in de stad. En vooral in de achtertuinen vind ik dat heel belangrijk. Ja. Ja, dat is natuurlijk een heel nobel doel. Ik geef u ook gelijk, maar deze mensen hebben er gewoon echt duidelijk last van. Ja, ik zie hun probleem ook wel. En ik snap ook wel dat de emotie bij de familie van Zutphen hoog oploopt. Want je moet er elke dag mee geconfronteerd worden. Hè? Dat is, heeft u geen last van natuurlijk. Daar heb ik geen last niet van. Niet in uw tuin. Nee, want ik schuif een stukje op. Dat is ja, een hectare of twee, dat schuift makkelijk natuurlijk. Maar dat neemt niet weg dat ik van mening ben dat zij hebben een salon gebouwd in de tuin. Als ze die niet gebouwd hadden, had er vast een plekje geweest om in de zon te zitten. Ja, maar waarom bent u zo principieel? Ik snap natuurlijk dat groenbehoud dat heel belangrijk is, maar komt het ergens vandaan? Ik had dus een pand in Den Haag en daar stond een 50 jaar oude magnolia. Mijn huurder belde en zei, meneer Spelt, ik heb zo'n last van die boom, mag daar niet een tak vanaf? En ik, zo naïef als ik was, zei van, nou, dat is prima, zag hem aan een tak af. Na anderhalf jaar vertrok die meneer. Toen vond ik de 50 jaar oude magnolia tot 1,50 meter afgezaagd, onschild. Okay. En als trofee hadden ze daar een plastic uil op getimmerd. Een plastic uil? Nou mevrouw, toen brak er bij mij wat. Ja. Toen heb ik gezegd, dit gaat nooit meer gebeuren. Ja. Maar... En die stelligheid, die hoorde u door de telefoon? Nou, niet in die bewoording. Nee, maar niet goed, maar wel de toon. Want u zei van, er was gelijk geen gesprek mogelijk. Nee. Maar wat ik nou niet begrijp, hè? Dat was een hele oude boom. Ja, en u had ook gezegd, haalt u een tak ervan af. Maar waarom gaat u dan persoonlijk niet even kijken wat ze gaan doen aan zo'n boom? Want als u bij ons ook had gekomen kijken, dan hadden we gewoon erover kunnen praten. Nee, want mensen moeten gewoon van mijn boom afblijven. U maakt het nu in de tweede keer mee. Maar u zegt want eigenlijk, boom waarom was ook hebben vernieuwd. We geen gesprek van man tot man gehad? Waarom niet leven blijven? Maar hij heeft nu hetzelfde probleem. Ik ben zo met bomen. Dan had u persoonlijk even moeten gaan. Naar die mensen, even praten. Is dat ook wat u steekt? Van dat het persoonlijk als het persoonlijk even gepraat wordt wat je kunt doen aan zo'n boom, dan weet je ook waar je aan toe bent. Ja. Was dat te veel moeite? Even een handje schudden, kopje koffie erbij. Ja. Kennismaken. Ja, maar wij zijn geen buren. Ik ben eigenaar van dat pand als. Mag ik even uitspreken? Ja, natuurlijk, sorry. Ik ben eigenaar van dat pand als bedrijf. Ik run een zaak en ik kan niet naar elk boompje gaan kijken. Dus in principe hoeveel zeggen wij, panden heeft u dan? Ik bedoel, hoeveel zijn er? Ja, laten we zeggen 300. Dus ik kan natuurlijk niet elk tuintje naar gaan rijden. Daarom maar is wel stelde... als er problemen zijn, in dit geval met de buren, dan is dat misschien wel zo wenselijk. Ja, dat nou, zegt ik ben in die tuin geweest, ik heb die tuin gezien. Want ik geef ook altijd opdracht om die tuin op te laten ruimen als dat nodig is.
En ik heb die boom zo getaxeerd. Ik dacht, nou, dat is een mooie grote oude conifeer. Ondanks dat ik niet van coniferen hou. Zonder begraafplaats. Die blijft staan. Heeft u spijt dat u heeft gezegd tegen meneer van, nou, zaag maar wat takken af? Nee, ik heb dat in goed vertrouwen gedaan. Ik heb mevrouw gesproken, die klonk zeer immabel. En ik had helemaal niet het idee dat daar emotie en woede achter zat. Zo kwam ze aan mij niet over. Ik ben daartegen wel heel duidelijk geweest in mijn antwoord. Ik heb gezegd, mevrouw, ik hoor uw verhaal, maar het antwoord is nee. Ja. Als compromis heb ik gezegd, knip dan de takjes maar af die over jullie schuttingen hangen, over jullie erfgrens. Ja. En toen kwam ik een paar dagen later en toen waren ze in mijn tuin geweest. Ja. Van dat ik ben wel heel enthousiast aan die boom lopen zagen. Kijk, ik heb een trap, maar ik ben niet in meneer staan. Nee, maar u bent zelf ook wel geschrokken van hoe de boom er nu uitziet. Hij heeft ook wel een beetje spijt van, toch? Nou ja, dat is logisch in principe. Het had allemaal anders gekund. Dat is gewoon heel simpel. Maar staat er ook een beetje woede achter, zo van, nou gaan we die boom even verwijderen. Ik moet gewoon ruimte hebben. Ruimte en lucht in de tuin. En die boom die moest het ontgelden. De frustratie ging gewoon... Ik vond het gewoon jammer dat meneer Veld niet om de tafel wilde gaan zitten. Ja. Dat vond ik gewoon heel jammer. Mede omdat wij gewoon al meerdere telefoontjes hadden gepleegd. Ja. Ja. En dan is het niet leuk om weer van het kastje naar de muur gestuurd te worden. Nou, dat ik dacht van, jongens, had ik hem nou maar gewoon, voordat meneer Veld had gekocht, omgehakt. Dan had niemand er pijn en zeer aan gehad. Nee. Maar nu staat hij er en u wilt weten wat er nou verder met die boom moet gebeuren. Dus meester Visser die ging naar de boom kijken en die schrok behoorlijk van de verminking. En bekeek samen met onze coniferendeskundige in wat voor staat de boom nu echt verkeert. Goedemiddag. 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 Onze deskundige. Van Zutphen. Ja, mevrouw van Zutphen, neem ik aan. Ja, nou, ik kom naar een boompje kijken. Oh, ik moet die voetstappen hier volgen. Ja, ik zie dat er al flink aan geknipt is. Ja, ik ben geen chirurg, dus ik ben geen boomchirurg. Dus ik heb een aantal takken... gewoon weggehaald in principe. Ik had eerst de eindtakjes weggehaald. Ja. Maar ja, geen gezicht. Enkel takjes. Maar ik wou graag een beetje meer zon in mijn tuin. Meer zon in uw tuin. Ik had iets gelezen over een tiental meters overhangende takken. Ik kwam net zo over het huisje heen. Dus ik kwam in principe aan deze kant ongeveer. Waar ik nu sta. Ja, maar dat is nu dus weg. Dat is inderdaad weg, ja. Ja, hoe hoog is de boom, schat u? Een metertje of 13, 14. Ik denk ook het is wel een behoorlijke reussoort geworden. Ja, wij vinden hem persoonlijk. Kijk, wij hebben helemaal geen hekel aan bomen. Absoluut niet, want ik ben heel erg met groen en met bloemetjes en zo. En ik hou heel erg van kleuren. Maar wij vinden hem persoonlijk en onze buren ook gewoon echt te groot voor in deze tuinen. Ja, maar als je van bomen houdt, dan taak je zo'n boom niet toe. Is mijn mening. Wie heeft hem daar zo op de stam afgezaafd? Ja, ik heb het al aan de stam. Maar dan bent u over de schutting heen geklommen? Nee, ik ben niet over de schutting heen geweest. Hoe kom je daar dan bij? Nou, met een trap van deze kant af. Maar dan bent u aan het snoeien niet wat overhang, maar op hun grond. Ja, maar nee, omdat... ik heb een trap hier tegenaan gezet en tegen de boom aangezet en dan heb ik de takken eraf. Ja, maar dan bent u toch over de erfgrens heen aan het snoeien? Ja, maar ja, wij zagen die dode dore takken hangen. Ja. En dat vonden wij niet mooi. Ik vind die boom veel te groot voor deze tuin. En dat ook niet alleen. Ja. Ik heb vroeger een camping gehad. Deze bomen werden gewoon snel verwijderd voor brandgevaar. En dat hebben we hier hetzelfde. Ik barbecue hier ook. Daarachter de mensen barbecue ook. Ik heb nog nooit zo'n onzin gehoord. Nou, dat is goed. Als je natuurlijk onzin hebt. Wij moesten laurier bomen neerzetten op de camping. Omdat coniferen te gevaarlijk was voor brandgevaar. Nou, zeg dat maar. Gaan we naar de brandweer. Dan gaat u horen dat het goed is. Het is we gaan even van het onderwerp af. Ik zei, mensen hebben geen zon in de tuin. Maar inderdaad, op dat stukje had u zon. Ja. Maar ja, kijk, als je natuurlijk een riante woning ergens in Timbuktu hebt, dan kun je natuurlijk makkelijk praten. Want als je dan een conifeer van 13 meter hebt, dan heb je nog voldoende plaats om en een salon neer te zetten en in de zon te kunnen zitten. En heeft u een huis in Timbuktu? Wel. Nee hoor, niet in de boektoer. Ik weet niet precies waar u zit, maar u heeft in ieder geval een riante woning. Dat heb ik allemaal gezien op het internet. Maar dat maakt niet uit, dat doet er verder niet toe. Maar ik bedoel, ik heb een woningje met een heel klein tuintje van 50 vierkante meter. En u heeft hem zelf klein gemaakt. U gunt ons de zon niet. We hebben hem zo gebouwd dat ik hier 's middags de zon heb. Tussendoor, als die boom weg is, heb ik hier meer zon. En dan heb ik s'avonds daar de zon. Zeker. En toen s'avonds... En dat wordt nu tegengehouden. Ja. Dan gaan we even hiernaast kijken.
Dit is geen gezicht. Moeten we hier het een en ander meten? Van het midden van de stam tot aan de schutting. Hoeveel zitten we? 85 centimeter. 85 centimeter. En kunt u iets doen om de vermoedelijke leeftijd van de boom nog? Ik ga de omtrek meten. Die is 90. 90. Oké. Okay. Nou, is er verder nog iets wat ik nu aan deze boom kan zien? Nee, niet heel veel. Ja, je kunt eraan zien dat hij hier op die stam weer keurig netjes uit begint te lopen. Ja, dat zijn wortels. Dat is een eigenschap van dit type coniveer. Ja. Als je hem op de juiste wijze snoeit, dan loopt hij dus altijd weer uit op zijn oude hout. Maar... Dus ook op de zijvertakkingen. Hier kun je dat heel goed zien. Als je hem daar zo zou hebben gesnoeid, kijk op al deze takken. Er zitten overal weer van die frutjes groen alweer. En die maken dan weer eigenlijk die conifeer helemaal vol. Ja. Maar nou is het jammer dat die zijvertakkingen allemaal weg zijn. Ja. Want daar kan hij nou niet meer op uitlopen. Hij moet nou echt vanaf die stam weer beginnen. Dus dat duurt jaren voordat hij zo'n heel gat weer gevuld heeft. Ja. Voordat hij dat weer hersteld heeft. Ja. Ik heb genoeg gezien. Dan zien we elkaar straks voor de hoorzitting. En dan gaan we even over de zaak verder praten. Ja? Ja, goed, meneer Visser. Ik zie je straks. Goed, dag. Ja. Tot ziens. Tot straks. Dag. Nou, heel misschien kan het dus nog goed komen met deze boom. Maar, tribune, zijn jullie het met de stelling eens? Moet er een maximale hoogte worden vastgesteld aan bomen in een stad? Nee. Nee, zegt mevrouw Nanning graag gelijk. Houd toch op met al die regeltjes en gezeik. Een boom is een boom en die groeit en die wordt groot. En dat gebeurt ook in de stad. En we willen inderdaad allemaal een beetje leuk uitkijken en een vogelkastje kunnen neerzetten. Tuurlijk. En ja, zo'n ding geeft schaduw, maar kom op zeg. We gaan nu regeltjes opleggen aan wat groeit en bloeit. Ja. Dus straks gaan we vertellen dat mensen niet langer mogen zijn dan 2,04 meter. Want anders dan kunnen andere mensen niet meer iets zien of zo. Nee, ik vind wel dat een boom moet niet te lang worden, zodat je geen zon meer in je tuin hebt. Nee, je moet andere mensen ook plezier gunnen. Laat ga je daar wonen waar geen bomen groeien? Ik vind het heerlijk dat een boom de zon wegneemt. Het kan gewoon niet dat je aan de natuur zomaar met de wilde hand tekeer gaat. Ik vind die boom is erg beschadigd. En ook als je bomen een maximale hoogte zou toekennen en je gaat de top eraf doen, gaat toch geen zicht zijn. Ja. Maar daar denken deze mensen heel anders over. Want die denken, hartstikke leuk een boom in de stad, maar niet als die mijn zonlicht wegneemt. Maar dat is nou letterlijk wat NIMBY betekent. Hè? Dat is een Engels begrip, not in my backyard. Mensen willen allemaal drugs op junken opvang. Mensen willen allemaal groen in de stad, maar niet bij mij. Ik denk, hou ze op, het moet een keer ergens komen. Ja. En dan ook nog dat verongelijkte gezeur over dat meneer zelf een hele mooie grote tuin heeft. Ja, nou ja, goed. Ik denk dat irritatie heeft er niks mee te maken. Je hebt een tuintje, dat is een heel klein tuintje. En er staat er een boom van 14 meter. Ja, wie ook dat is toch helemaal buiten wordt. Proportie? Een 14 meter, dat hoort toch helemaal niet in zo'n klein tuintje? Je gaat dood zonder zonlicht in de tuin wanneer je een biertje zit te drinken. Vind ik. Maar je gaat ook niet echt dood als die boom omgaat natuurlijk. Nee, maar die boom gaat wel dood. Als je verkeerd doet. En waarom zou je dat doen? Tot zover. Tijdens de hoorzitting wordt duidelijk wat er nou met die boom moet gebeuren. Welkom. We zijn hier in Rijswijk. Aan de orde is de zaak van de familie van Zutphen. Officieel tegen Wijk en Wouden Vastgoed BV, maar dat is meneer Spelt. De boom. Meneer Van Kempen, ja. Hoe heet de boom? Die heeft een naam. Het is een Thuja plicata. Een Thuja? Plicata. P-L-I-C-A-T-A. Kijk, dat klinkt al gelijk een stuk mooier dan... Conifeer. Een conifeer. Wanneer is die boom geplant? Weet iemand dat nog? Dat weet ik. Oh, dan moeten we even gaan. Ik heb hem als kind gekregen als een klein kerstboompje. Ja. Dus de schatting is dat ze ongeveer 40 jaar oud zijn. Dat is duidelijk. De familie van Zutphen zijn altijd hele goede buren van mijn moeder geweest. Ja. Op het moment dat hun daar kwamen wonen was er eigenlijk al sprake dat de boom in de weg stond. Ja. En we hebben altijd gezegd als mijn moeder zou gaan verhuizen, dan wilde ze heel graag de boom weg hebben. En dat is eigenlijk algemeen bekend bij alle buren dat de boom weg zou zijn als mijn moeder het huis uit zou gaan. Ja, kleine boompjes groeien groot. Maar nu kom ik ook even op het punt, even spieken weer. De Thuja plicata, is dat nou een boom die je in een stadstuin plant? Normaal zie je hem niet echt in een stadstuin, nee. Hij wordt natuurlijk te groot eigenlijk op een gegeven moment voor een stadstuintje. En hij staat op, wat was het ook alweer, 85 centimeter? Wat was? 85 centimeter van de schutting. Want in de gemeente Den Haag geldt een van de wet afwijkende regeling. Daar mogen bomen staan
mits ze niet dichter dan 50 centimeter van de erfgrens staan. Nou, deze boom staat op zichzelf goed, dus volgens de gemeente Den Haag. Ja. Ja. Als die niet zo hoog had geweest wel. Ja, maar staat nergens heeft de gemeente Den Haag een hoogtevordering afgekondigd. Dat is eigenlijk jammer, want heggen en dat soort dingen, die mogen nooit hoger dan 2 meter. Ja. Waarom mag een boom dan wel zo hoog zijn? Ja, ja. Eigenlijk oneerlijk. Hij is nu 1,14 meter ja. hoog. Ja. Hoe hoog gaat hij nog worden als hij doorgroeit? Oh, hij kan nog wel naar die 20 meter toe. Hij haalt de 20 nog. Ja, daar kan hij nog wel naartoe. 20 meter kan hij worden. Ja. Wat vindt u van de boom zoals hij er nu uitziet? Ja, hij is nu ernstig verminkt. Maar dit type coniveer, die dode takken, die lopen er keurig netjes uit. Die gaan zichzelf weer herstellen. Dus als de mensen precies tot aan de erfgrens hadden afgeknipt, dan hadden ze weliswaar dat dorre hout gehad, maar dat was weer een uitloop. Na 2 jaar had je daar weer keurig netjes schoen op gehad. Maar ja, als die mensen die boom nou weg willen. Ja, maar meester Visser... Ik bedoel, u hoeft er niet op uit te kijken. Nee, dat is waar. Maar als ik alle bomen om moet zagen waar ik een verzoek voor krijg om het om te zagen, dan blijf ik zagen. En ik ben van mening dat je niet gewoon klakloos alle bomen in een achtertuin weer om moet zagen. Het ziet er nu niet uit, die boom. Nee, dat is duidelijk jammer. Als er nou een nieuwe huurder aanbiedt, ja, sorry, maar dat gedrochte wat er nu nog achterin staat, dat wil ik niet hebben. Dan heeft die huurder pech. Dan verhuurt hij het niet. Dan verhuur ik het niet. Oké. Okay. Ik sta voor een tuin met groen. Nee, dat en mensen vinden al heel snel dat ze rotzooi van een boom hebben. Maar bladeren, dat is geen rotzooi. Nou, dit zijn vallen geen bladeren af, nou, hoor. Dit zijn naalden. Dat vind ik raar. Nee, er zijn ook geen naalden die eraf vallen. Ja. Het is bruine troep wat eraf valt. Ja. Dit zijn geen naalden. Ja. Het is gewoon allemaal bruin. Ik heb echt een bruine tuin. Dan verschillen wij van mening. Ja, dat is zo. Duidelijk. Maar u zegt dat een nieuwe bewoner, die houdt ook van een beetje groen. Maar een beetje groen van 5 bij 14? Dat vind ik een beetje overdreven, hoor. Ja, dat mag u vinden. U klaagt over geen zon in uw tuin. En waar uw salon staat, ik noem het afdak, waar dat afdak staat, daar is zon. Ik begrijp heel goed dat het heel vervelend is dat je overhangende takken hebt. Ik heb ook met uw vrouw aan de telefoon een compromis gesloten door te zeggen van nou, knip ze maar af op de erfgrens. Dat is een eerlijke zaak, denk ik. En vervolgens zeg ik dat, dan wordt daar grof misbruik van gemaakt. Nee, want nou ja, hoe wil je het anders noemen? Nou ja, ik vind het geen rol. U kapt mijn vrouw af. Nee, dus als ik nee zeg, is dat afkappen? Nee, u heeft geen nee gezegd. U heeft andere dingen gezegd. Nee, ik heb gezegd. U heeft gezegd. Dat heeft u gezegd. Die boom wordt niet ongezegd, inderdaad. Ja, niet dus nee op uw antwoord, op uw vraag. En u hoeft ook geen rechtszaak te beginnen, want dat verliest u toch. Ja. Het kletsverhaal. Nou ja, goed, dat gaan we dan nu uitvinden of dat zo is. Maar tuurlijk, dat kan u een kletsverhaal vinden. Tussen mijn vrouw ligt of u ligt. Maar als die boom zou blijven, wat kun je nou nog met die boom? Ja, om weer een mooie boom ervan te maken, dan zou je hem drastisch moeten snoeien. Te beginnen de kop eruit halen, tot op een metertje of 5, 6. En dan de kant die nou nog staat ook insnoeien. Daar hou je enkele kale stam over. Dat ziet de familie van Zutphen helemaal zitten. Ja. En dan heeft hij eigenlijk na 1 jaar of 5 groeit hij weer keurig netjes vol. Hè. Dan, hoeveel gaat dat geintje kosten om dat zo te doen? Dan denk ik dat je ongeveer tussen de 1500 en de 2000 euro kwijt bent om hem te snoeien. Ik plaats een paar haakjes. Een goedkoper uit. Ja. Kun je de rest aan de vogelbescherming geven? Ja, meneer Spelt, u heeft een tegenvordering ingediend. Klopt. Symbolische schadevergoeding, zoals u het noemt. Symbolisch, ja. Voor de vernieling van de boom. Klopt. Als we dit soort bedragen horen, dan heeft u wat laag ingezet. Ja, maar dat is ook symbolisch. Ja, ja. Dat is bewust gedaan. Ja. Want het is niet mijn bedoeling om die mensen op kosten te jagen als ik eventueel aan het gelijk gesteld word. Nou ja. Wat vindt u daarvan? Dat u zou moeten gaan betalen voor de boom? Ik heb liever dat hij weg is gewoon. Een beetje een onzinnig bedrag. Ik denk dat je beter hybride kan gaan rijden. Dat je dan de vogeltjes beter toekomt als dat je in een hele grote bak rondrijdt. En 100 euro stort naar de vogelbescherming. U verwijst nu naar de auto waar meneer... Daar verwijs ik naar inderdaad. Ja, het is even... En u rijdt in een hybride? Wij rijden in een hybride. Kijk, dan zijn wij al helemaal voor de vogelbescherming bezig. Dat is toch milieubewust? Ja, dat is heel mooi. En u rijdt minder milieubewust, begrijp ik. Ik rijd minder milieubewust, klopt. Ja. Jij rookt ook nog, dus ook niet milieubewust. Dat deugt niet veel aan meneer. Nee. Ja, dat is meestal met een rechtszaak, hè? Dat weet ik niet. Verder vind ik meneer Spelt best aardig, hoor. Want, dat is al een begin. Jawel. Voel me al een stuk beter. Ja, zeker weten. Tuurlijk. Moeten we niet met elkaar te dineren, toch? Je weet niet wat er nog aan komen, hè? Ja, wie weet. Dan gaat het nou niet al te snel bijleggen, anders hebben we geen programma. Dan zie ik u terug binnen niet al te lange tijd in de studio in Zaandam. En dan zal ik u zeggen wat ik van de zaak vind.
Nou, er zijn dus nog meer mensen, buren, die klagen over de conifeer. Maar wat betekent dit voor de toekomst van de boom? Heeft meneer vrij spel gegeven door te zeggen van, nou, nee, u mag de boom gaan snoeien? Nee, ik vind dat je meer ziet dan enkel snoeien. Er zit gewoon rancune in. Je zit ook een stukje wrok in van, we mogen er een stukje afdoen en we gaan meteen tot op de stam. En misschien hopen dat de boom dan wel vanzelf het bijltje erbij neerlegt. Die mensen hebben toestemming gekregen om de overhangende takken te mogen afknippen. En ze zijn gewoon te ver gegaan. Er is toestemming gegeven om iets te doen. Ja. Dat is buitengewoon grondig uitgevoerd. Ja. Waardoor nu de stelling is van, nou ja, nou is die boom nog zo verschrikkelijk lelijk. Zou ik niet beter weghalen? Dat noem ik nou de omgekeerde wereld. Overhangende takken afknippen betekent niet gewoon een groot gedeelte van de boom verminken. Ja. Als je ziet tot hoever die boom kaal is geplukt, dan moeten ze een ontzettend lange ladder hebben gebruikt. Daar hebben ze hun best voor gedaan. Ja. Want dan maakt die mensen druk om. Niemand anders wil je hem verhuren als ze de conifeer er niet bij nemen. Nou, dan ben je verkeerd bezig. Dit is gewoon rancune tegen elkaar. Dit is gewoon pesterij? Ja, dit is gewoon pesterij tegen elkaar. Niks meer met de boom te maken. De boom moet af. Ja, wat vindt u? Zij zet een leuke andere boom neer. En tot slot, Alberto? Als die boom nog te redden is, netjes snoeien. Omdat hij nu gewoon verminkt is. En ik denk, als ik het voor zeggen zou hebben, gewoon de kosten delen. Wie zegt, de boom moet weg? Drie van de 11. Nou, wordt u nou ook door uw buren afgekapt? Of heeft u een heel ander conflict waar u samen niet meer uitkomt? Meld uw conflict dan bij ons aan. Ga naar onze site eerstehulpbijrecht.nl. U kunt dus natuurlijk ook gewoon overdag bellen. Maar ja, wat blijft er nou over van de conifeer? We gaan het nu horen van meester Visser. Uitspraak in de zaak van de familie van Zutphen tegen de heer Spelt. Ja, de boom die staat ver genoeg vanaf de erfgrens, nu daarvoor in de gemeente Den Haag. Een van de wet afwijkende minimumafstand is bepaald van slechts 50 centimeter. Dat betekent dat die boom dus wettelijk gezien goed staat. De gevorderde verwijdering van die hele boom die kan evenmin worden gegrond op maatschappelijk onaanvaardbare hinder. Takjes en twijgjes hebben buren nu eenmaal van elkaar te accepteren. En evenmin, en dat mag nog wel eens gezegd worden, bestaat in Nederland een recht op volledige bezonning van de achtertuin. De boom kan dus blijven staan. Echter, Spelt is wel verplicht om die boom behoorlijk te onderhouden. En het maar laten doorgroeien is geen redelijke optie, want daarvoor zijn de tuintjes te klein en de boom te groot. En nou doet zich de bijzondere omstandigheid voor dat deze boom, anders dan heel veel andere bomen, heel goed kan worden gesnoeid en teruggesnoeid. Van Spelt mag dan ook worden gevergd dat hij dat ook gaat doen. Dat had eigenlijk al veel eerder moeten gebeuren door de vorige eigenaar. Ik zal Spelt daarom verplichten om die boom minimaal 5 meter in hoogte terug te snoeien of te laten snoeien. Echter, er is nog meer. Want Van Zutphen op zijn beurt wordt verboden om nog één hand uit te steken naar die boom. Zou je dat wel doen, dan zou je daar een flinke boete mee verbeuren. En vanwege de vernieling daarvan, want anders kan ik het niet noemen, moet hij bovendien, zoals gevorderd, aan Spelt een vergoeding betalen van 100 euro. Dit is mijn uitspraak en daar zult u het mee moeten doen. Dank u wel. De boom blijft staan. Ja, nou, gefeliciteerd. Ja. Ja. Zegt u iets wat cynisch? Nou ja, hij wordt bijgehouden en dat is het belangrijkste. Ja. Hij wordt 5 meter gesnoeid, dus toch wat meer zon in de tuin. En u moet de boom gaan snoeien. Had u dat verwacht? Nou, eigenlijk had ik zelf al besloten om de conifeer een klein stukje kleiner te maken. Maar dat zegt wachtende, u nu. Dat zegt maar u wachtende nu. Op de uitspraak is het een goede zaak dat er een klein stukje vanaf gaat. En ik denk dat we met deze uitspraak beide blij kunnen zijn. De familie van Zutphen die heeft een stukje van zijn boom. Absoluut. Ik heb een boom kunnen behouden. U heeft het behoud van groen. Dus ik u denk wat dat meer we allebei, zonlicht. Dat we allebei dat we een win-win situatie hebben. En ik denk dat dat toch wel heel bijzonder is. Een win-win situatie wordt hier gezegd. Er worden aan beide kanten geknikt. Nou, daar sluit ik heel graag mee af. Dank u wel. U ook bedankt voor het kijken. En heel graag tot volgende week. Nou, dat is fijn. Een win-win situatie. Ja, succes met het snoeien. Als wij zijn de trap er tegen en hebben een halve dag is hij uitgekleed. Ik geloof. Ik geloof. Ik geloof. Ik geloof in de mensen. Ding.